Hoi, het is weer een nieuwe dag en ja, het is goed vreed. Dus dit van alles op het programma natuurlijk, al je leuke dingen. Ik ben op dit moment bij de bierbrouwerij, dus we hebben een leuk filmpje gemaakt. Dus ik zal aanstaan even naar binnen om nou ja, wat mooie beelden te maken. Ja, voor de rest is ik aanstaan echt nog even zien bij de opbouw. De mannen die zijn druk bezig met alle dingen op te bouwen om het staffier klaar te krijgen voor Fanny Onne. Dus dit is natuurlijk de grote live uitzending op het programma. Maar eerst dit nog even. Nou, we hebben krijgt even wat eten gewoon, veel lekker. De mannen die moeten nog wat opbouwen. Erik. Zeker. Hoe is dit met de opbouw? Ja, best. We hadden camera's bijna staan, dus we kennen het los. We kennen haar los? Ja. Dat komt goed? Ja, zeker. Mooi. Nou, dan zien we het aan. Ja, en dan nu een leuk moment, Maarten, want jij mag een bijzondere gast aankondigen. Ik geef de microfoon gewoon even aan jou. Hij vond het waarschijnlijk Wolter Kroes aan. Wolter Kroes, lekker in mijn vel. Deze voor hier. Nou, dat vind ik ook helemaal cool. Ja. Titelen hebben we nog wel. Ik lees het. Zo, de uitzending die zit erop. Wij zetten je met z'n allen nog even in de redactieruimte. Er moet natuurlijk nog van alles monteerd worden. En ja, foto's. Ja, Jaap. Ik ren even naar Jaap daar. Jaap, hoe is het ermee? Nou, de laatste foto's werden nou door mij erbij gezet. Ja. Dus alle artikelen staan weer online? De laatste komt binnenkort online. Ja. Morgen, als je hem dit zegt, dan staat het online. Zeker. Dan komt het helemaal goed. Nou, dan ren ik nog even naar mijn waardige collega Boutje Hendrika, die de regie van die Onne. Nou, hoe gaat het? Ja, best. Oh, mooi. Ja, dat reed alleen nog. Ja. Maar ik kon weer Maar daar heen wij net zo volle last van, maar wie ziet het droog? Maar ik heb wel medelijden bij meesten die boeten stien. Ja, want dat plannen heel erg. En we zeiden al bliksem en die artiesten daar en al het publiek. Nou, is wie ik echt natuurlijk- bliksem, hè? Dat wie echt bliksem. Ja, letterlijk en figuurlijk. Dus dat wil wel even schrikken. Maar nou, dat zal je goed gaan. Een mooie uitzending, hoop ik. Ik hoop dat je het mooi vond in ieder geval. Ja, maar we moeten nog even rondzien. Ja, we moeten even rondzien. Altijd kritisch. Ja. En dan kun je pas achteraf een oordeel. Ja, dat het echt mooi weer. Ja. Nou, we zetten nog even terug, hè? We monteren nog even wat. Deze vlag Ja, moet ik ben net ook thuis. gemonteerd worden. Het is inmiddels weer in. Voordat we thuis binnen is het zeker wel, nou wat zullen we zeggen? Jelwe 12? Dat is wel, Twee dat is wel uren? positief. 12 uur jouw train? Op 3 uur sliepen, dat is goed op die rijden. Dat is mooi wijze. Morgen ben we weer bediend om kwartier voor 10. Frisse fruitig. Fris en fruitig, weekend nieuwsshow. Van 11 tot 12. Ik stap direct om. Jaap is aan tour. Ik ben al horen collega's, maar die zien dan morgen wel even. Of je hoort, zeg maar kijk wanneer ik deze video share natuurlijk, hè? Ja, je hoort hem mooi bloot Je gewoon. hoort het morgen. Zaterdag, daar houden we het op. Nou, wel rusten. Hoi.